Het is maandag 15 februari. Welkom bij Rijnmond Nieuws. De Rotterdam eindelijk open voor het publiek. Erasmus MC doet belangrijke ontdekking in strijd tegen leukemie. En inwoners Capelle tegen nieuwbouw IJsselcollege. En het weer. Morgenochtend gaat het opnieuw sneeuwen. Hier is Ed Aldus. Dat klopt, Martine. Met name de ochtendspits moet rekening houden met wat lichte sneeuwval. Hooguit 1 of 2 centimeter. Later op de dag is het gewoon droog met wat vaker de zon erbij. En het wordt wat minder koud dan vandaag. Eindelijk is het dan zover. De Rotterdam is open voor het publiek. Vanmorgen was de officiële opening. Het voormalige vlaggenschip van de Holland-Amerika-lijn op Katendrecht moet een belangrijke toeristische attractie worden. En we weten het allemaal inmiddels wel. De renovatie van het voormalige stoomschip is financieel flink uit de hand gelopen. Maar daar werd vanmorgen niet al te veel bij stilgestaan. Het grote publiek kan nu eindelijk het schip op. En dat is in Rotterdam ook niet helemaal onopgemerkt voorbij gegaan. Want vannacht is een deel van Rotterdam geel gekleurd met deze enorme ballonnen. Dat allemaal om de Rotterdammers te laten weten dat de Rotterdam open is voor het publiek. Eindelijk, na het lange wachten, de vele malen van uitstel, is die dus open. En dan zou je verwachten dat er een enorm feest is met vuurwerk en alles. Maar niets is minder waar. Het is eigenlijk een hele intieme opening met een paar bekende Rotterdammers. Die grote opening, die volgde mij met dat hele grote feest. Maar nu was het dus een kleine opening met een aantal bekende Rotterdammers. En het enige wat zij hoefden te doen, was over de gangway lopen. Hallo! Hoe voelt dat nou om deel uit te maken van de opening van de Rotterdam? Heel erg vereerd. Toen ik de uitnodiging kreeg, had ik zoiets van, ik verlaat mijn vertrek naar Vancouver alleen om hier te mogen zijn. En die reis naar Vancouver, de Olympische Spelen, werd niet alleen uitgesteld voor een wandelingetje, want de bekende Rotterdammers kwamen natuurlijk ook voor een ontbijtje. Dit is fantastisch dat dit gekomen is en ik hoop dat het een enorm succes wordt. Smaakt het broodje een beetje? Ik heb nog geen hap genomen, maar het ziet er goed uit. Eén iemand die volgens mij zo dolblij is en waar volgens mij de rust is weergekeerd, of is dat niet zo? Ja, dit is natuurlijk wel een moment waar we heel lang naar uit hebben gekeken. Dus dan is het eindelijk zover. En dan valt er ook wel een soort, nou, ik zal niet zeggen een last, maar dat is wel prettig dat het zover is. Dat klopt. Hallo Yvonne. Hoe voelt het nou als een van de eerste gasten op de Rotterdam? Nou, ik ben zeeziek zonder dat we varen. Maar dat komt waarschijnlijk door die champagne. Het is een hele heisa geweest rondom de Rotterdam. Is het waard geweest, denkt u? Nou, dat hoop ik in ieder geval wel, want het is op zichzelf natuurlijk een heel mooi product. Maar ik wil erop wijzen dat het een succes kan worden, omdat het product zo goed is, als de toegankelijkheid groot wordt gemaakt. Is er tot vannacht heel laat doorgewerkt om alles in orde te krijgen? Ja, het was absolute stress. Iedereen helemaal op de toppen van zijn kunnen. En de laatste loodjes wegen altijd echt het zwaarst. Maar we zijn er nu helemaal klaar voor, dus laat de gasten maar komen. Vanaf vandaag dus, we hebben er even op moeten wachten, is de Rotterdam open voor het publiek. Nou, doei! Nadat vanmorgen de eerste luxe broodjes hun route naar de magen van de bekende Rotterdammers hadden gevonden, ging het schip om 10 uur dan echt open voor het gewone publiek. Verslaggever Suzanne Mulder ving een willekeurige bezoeker op aan de kade. Het was een juiste inschatting. Dranghekken waren niet nodig op deze eerste dag dat de Rotterdam openging voor publiek. Belangstellenden druppelden in kleine groepjes binnen of bleven nog even dralen op de kade. Deze kleine bootjes, die tenders, die heb ik namelijk in de kraan gehad voor de updating bij het Alberdaccollege. Ja, dat is al een tijd gebeurd. Ik zie dat ze er aardig uitzien. Nou. Ze zijn heel mooi opgeknapt. Ja, wat ik daar gedaan heb bij de RDM was onderhoudstechnicus, dus elektro en elektronica, servicing en maintenance van de hele scheepsbouwloods. En ja, mijn affiniteit met Rotterdam is natuurlijk dat ik die tenders heb gezien, zien komen, zo slecht als ze waren en er ook weer uitzien zo goed als ze waren. Ja, ik wil het spul wel eens terugzien. Dat is me hartstikke leuk. Wat is dat nou voor tas die u bij u heeft?
Dat was destijds een van de tassen die de technici bij zich hadden. Aan gereedschap of meetapparatuur. En wat zit erin? Nu zijn mijn portefeuille spullen. Okay, ik ben centamateur. In de radiohut van de SS Rotterdam is een radiohut van ons geïnstalleerd. En daar kan bijna wereldwijd mee worden gewerkt. Ik kan wel zeggen wereldwijd moet worden gewerkt. Dus u gaat naar de tenders kijken en u gaat naar de radiohut? Ja, dat is goed is wel. Als ik hier tenminste een beetje kan oriënteren. Gaat hij alweer, hè? Je ziet het nog, hè, dat ze een beetje aangetast zijn en zo. Nou, dat is hartstikke leuk. Gaan we eens even verder kijken. Dat denk ik, als we daarna even naar boven gaan, even meekijken. Hallo. Ja, dat is mooi, zeg. Nou, even kijken, hoor. Radio Hut en SS Rotterdam, wat is de combinatie? Ja, een hele mooie combinatie, denk ik. Wij zitten hier als centamateurs op de brug. Als mensen een rondleiding krijgen en ze komen hier over de brug, dan is het natuurlijk hartstikke leuk als ze authentieke morsensignalen horen. We doen het uiteraard voor onszelf, voor het schip en voor de mooie stad Rotterdam. En jij bent er helemaal weg van, hè? Ja. Ik laat je lekker rondballen. Wij gaan verder. Oké, okay? Bedankt. Iedereen zien. Ja, oké, hè. En op onze website rijnmond.nl vindt u een serie foto's van de opening van het schip. Er zijn ook nog mensen die niet blij zijn met de Rotterdam en die wonen op Heiplaat. Althans, ze zijn niet blij met al het geld dat er door eigenaar Woonbron in het schip is gestoken. Volgens een aantal inwoners van Heiplaat zijn die uitgaven ten koste gegaan van de investeringen in hun buurt, waar Woonbron veel huizen heeft. Heiplaat verloedert, zo vinden ze. En van alle nieuwbouwplannen die al jaren bestaan, komt niets terecht. Heden 15 februari 2010, dat klopt hè? Ja. Heb ik deurwaarder Heiplaat ten laste van Woonbron beslag gelegd op de SS Rotterdam hier. De opening van de SS Rotterdam was voor bewoners van Heiplaat aanleiding om aandacht te vragen voor de verloedering van hun buurt. Want de SS Rotterdam heeft volgens hen zoveel geld gekost dat Heiplaat daarvan de dupe is. Daarom werd vandaag symbolisch beslag gelegd op het net geopende stoomschip. Het is meer om een teken te geven aan Woonbron van wij zijn het zat en we gaan het op deze manier eens eventjes goed onder de aandacht brengen. Al jaren zijn er plannen om op Heiplaat 300 nieuwe huizen te bouwen. Maar voorlopig staan de oude huizen er nog steeds. Het halve dorp is ontruimd inmiddels, in afwachting van sloop. Maar de onderbouwing zeg maar, van het hele plan wat we moeten gaan uitvoeren is niet gereed. In een paar jaar tijd hebben 600 mensen Heiplaat verlaten. Huizen staan leeg en voorzieningen staan onder druk. Verder hebben we een supermarkt. Die man is over de 70. Die zou lang met pensioen zijn gegaan. Maar omwille van de Heiplaaters runt u zijn zaakje nog even, anders hebben we hier niks meer. Een belangrijke reden dat er zoveel vertraging is ontstaan, is dat de grond opgehoogd moet worden. Op dit moment heeft Woonbron nog een tekort van ongeveer 10 miljoen euro. Donderdag spreekt de gemeenteraad zich uit over een bijdrage aan Heiplaat. Maar voor bewoners kan het niet snel genoeg beginnen. Wanneer kunnen wij de eerste sleuteloverhandiging verwelkomen? Nou, reken even met me mee. Op het moment dat je dus nu echt je plannen gaat maken, hè, na deze uitspraak van de gemeenteraad, dan moet een architect zijn plannen moeten aannemen en gaan bouwen, ben je 2,5 jaar verder. Over 2,5 jaar staan we hier met de overhandiging van de eerste sleutel. En dan varen we met de SS Rotterdam feestelijk naar Heiplaat toe. Ja. Woonbron benadrukt dat de vernieuwing van Heiplaat losstaat van de Rotterdam. Dat het uitstel dus niets te maken heeft met de uit de hand gelopen renovatiekosten van het schip. Een speler van voetbalvereniging Simonshaven, die wordt verdacht van poging tot doodslag, komt voorlopig vrij. Dat heeft de rechtbank in Rotterdam vanochtend besloten. De 28-jarige inwoner van Spijkenisse heeft in november van het vorig jaar twee spelers van FC Vlotbrug tegen het hoofd geschopt. Volgens de rechter is er voldoende bewijs dat de man een ernstig misdrijf heeft begaan, maar vanwege zijn persoonlijke omstandigheden komt hij morgenochtend vrij. De man dreigt namelijk zowel zijn baan als zijn huis kwijt te raken als hij nog langer vast blijft zitten. De verdachte zegt grote spijt te hebben. Het was nooit zijn bedoeling om een tegenstander te verwonden. De rechter heeft al bepaald dat de verdachte de komende tijd niet meer in de buurt van een voetbalveld mag komen.
Celbiologen van het Erasmus MC in Rotterdam hebben ontdekt waar in het lichaam de bloedstamcellen worden gemaakt. Bloedstamcellen produceren rode en witte bloedlichaampjes die essentieel zijn voor het menselijk afweersysteem. De ontdekking is een belangrijke doorbraak in de strijd tegen bijvoorbeeld leukemie. Jaren is er gezocht naar de plek in het lichaam waar de bloedstamcellen worden gemaakt. Deze moedercellen van alle witte en rode bloedlichaampjes worden al voor de geboorte geproduceerd. In het Erasmus MC is nu in de aorta bij een muis ontdekt waar dat gebeurt. En het is nog gefilmd ook. En u zult zien dat we die cellen die aan de binnenkant van het bloedvat liggen met rood aankleuren. En dan zult u daarin groene cellen zien ontstaan. Dat is het moment dat de stamcel geboren wordt. De wetenschappers gaan de nu ontdekte stamcel verder bestuderen en proberen na te maken in een reageerbuis in het laboratorium. De ontdekking is een grote doorbraak voor mensen met bijvoorbeeld bloedziekte, leukemie. Die mensen krijgen nu een beenmergtransplantatie. Nieuwe stamcellen van een donor worden dan ingebracht in het beenmerg van de patiënt. Maar het is moeilijk nieuwe donoren te vinden en het is een operatie met de nodige complicaties. Het nadeel is dat je ten eerste beenmerg af moet nemen. Een onplezierige, pijnlijke procedure. En daar moeten de zieke cellen uitgehaald worden. Daar ben je nooit zeker van dat je alle zieke cellen eruit gehaald hebt. Het zou een voordeel zijn om een ander type cel te kunnen gebruiken, bijvoorbeeld een huidcel, en die om te vormen tot een bloedstamcel. En dan ben je er zeker van dat het gezond weefsel is. De ontdekking van de wetenschappers is groot nieuws en kan dus een belangrijke stap zijn in de aanpak van bloedziekten. Maar het duurt nog jaren voordat alles onderzocht is en het op mensen toegepast kan worden. Bewoners van de eilandenbuurt in Capelle aan de IJssel zijn fel tegen de komst van een grote scholengemeenschap naast hun wijk. Daar liggen namelijk nu nog de sportvelden van de Kouwehoek, maar daar moet de nieuwbouw komen van het IJsselcollege. Volgens de omwonenden een slechte plek die de wijk veel overlast bezorgt. De bewoners van de eilandenbuurt zijn het eens. Een grote scholengemeenschap voor 1500 kinderen betekent meer verkeer en minder groen in de wijk. En dus mag het nieuwe IJsselcollege niet naast hun wijk komen. Nou, ik denk dat de mensen die hier in deze blokken wonen, zeg maar, recht tegenover het nieuw te bouwen gebouw, dat die toch hun uitzicht helemaal kwijt zijn. En daar hebben ze in het verleden niet voor gekozen. En we snappen dan al helemaal niet waarom het op deze hoek moet. Want de sportvelden zijn veel groter, dus het kan natuurlijk ook op de andere hoek. Die andere hoek is naast de parkeerplaats voor vrachtwagens aan de Kouwehoekse weg. De omwonenden waren steeds in de veronderstelling dat de school daar was gepland. Zo is het ook vorig jaar juli is dat afgesproken in de gemeenteraad. Kouwehoekse weg en nu is dat woordje weg weggelaten. Dus we zijn echt helemaal verkeerde been gezet. De buurtbewoners hebben alternatieven geboden. Zo hebben ze voorgesteld om het oude gebouw van het nabijgelegen Comenius College geschikt te maken voor het IJsselcollege. Maar volgens hen zijn BNW van Capelle doof voor hun suggesties. Wat blijkt op die inspraakavonden is dat alles is mogelijk behalve verandering in de plannen. En dat steekt ons. Als je mensen uitnodigt voor een voorlichtingsavond en ze brengen alternatieven, dan moeten die wel bespreekbaar zijn. Want anders is het een dode letter inspraak. Dat heeft geen zin. In de ogen van het gemeentebestuur zijn jullie natuurlijk gewoon nimbies. Not in my backyard. Nou, dat kunnen zij vinden, maar dat vinden wij niet, want wij willen graag meepraten. We zijn ook niet tegen verbetering van de sportvelden, we zijn niet tegen verbeteringen voor die school. Maar wij vinden het niet meer van deze tijd dat je dat gewoon neerplemt in een wijk. En dat is het dan. Vanavond neemt de gemeenteraad een definitieve beslissing. De boze bewoners hebben al aangekondigd daarbij massaal aanwezig te zullen zijn. BNW van Capelle laat in een telefonische reactie weten dat alle alternatieven zijn onderzocht en dat de Kouwehoek echt de beste locatie is. Wie de Night at the Museum films kent, weet dat een museum 's nachts pas echt tot leven komt. Museum Boijmans van Beuningen geeft bezoekers de kans om dat mee te maken. In het museum staat namelijk het kunstwerk Revolving Hotel Room van de Duitse kunstenaar Karsten Hüller. Een complete hotelkamer waar je dus echt kan overnachten. Onze verslaggeefster Sanne Tijn mocht dit weekend een nachtje komen slapen in Boijmans. Maar of ze ook echt een oog dicht gedaan heeft? Als klein meisje al leek het me reuze spannend om een keer een nacht door te brengen in een museum. Gewoon omdat het niet kan en niet mag en je eigenlijk nooit alleen bent met al die kunstwerken. En nu is het zover. Drie keer raden waar ik mag slapen vannacht. Hallo. Hallo.
Sanne Tuin, TV Rijnmond. Cathy Jaap. Welkom hier in Museum Boijmans van Beuningen. Ja, hoe bijzonder is het nou dat ik hier mag slapen vannacht? Dat is heel bijzonder. Dat kan alleen bij deze tentoonstelling van Carsten Huller. Dit is hem. Dit is het bed waar ik mag slapen vannacht? Dit is het bed waar je mag slapen. Wauw. De revolving hotel room. Alles erop en eraan. En ik zie, hij staat op een soort draaiende platen. Dat blijft de hele nacht zo doorgaan? Ja, het zijn vier glazen schijven. En die draaien heel langzaam. En daardoor, als je slaapt, lig je steeds in een andere positie. Als je wakker wordt, heb je een ander perspectief. Nog geen mensen gehad die misselijk werden of duizelig? Daar heb ik nog niets van gehoord. Ik heb alleen maar gehoord dat het heel bijzonder is om steeds anders wakker te worden. Maar ik mag niet alleen hier slapen. Ik heb ook nog eens mijn eigen butler, die ik de hele nacht kan bellen wanneer ik iets wil. En ik krijg een uitgebreid diner. Mijn eigen bediening, lekker eten en dat alles in het gezelschap van Monet, Dali, Van Gogh. Wat een rotbaan heb ik toch eigenlijk, hè? Proost. En daar loop je dan, 's avonds laat in je eentje in Boijmans. Even voelt het alsof het museum helemaal van mij is. Maar wat als je na een tijdje alle werken wel gezien hebt? Beetje uitzicht zou wel leuk zijn. Ja, het uitzicht is echt helemaal top hier. Maar zou ik hier niet ook een prosecco bij kunnen krijgen? Misschien moet ik me maar gewoon op gaan maken voor de nacht. Want ik kom hier tenslotte toch om te slapen. Goedemorgen mevrouw. Goedemorgen. Het museum wordt zo geopend voor het publiek. Dat wilde ik even meenemen. Ze is uiteindelijk wakker geworden hoor. En voor wie het nog aandurft en net als Sanne ook een nacht in Boijmans van Beuningen wil slapen. Alleen op 20 maart is er nog een overnachting beschikbaar. Deze laatste nacht wordt geveild. U kunt dus nog tot donderdag een bod uitbrengen. En meer informatie daarover is te vinden op de site van Boijmans. En wat het weer voor de komende dagen betreft, de temperatuur gaat omhoog. Hier is Ed Aldus. Ja, afgelopen vrijdag vertelde ik u nog dat we een droog weekend tegemoet zouden gaan. Helaas, want ja, die sneeuw is toch wat verder gekomen dan gedacht. En ja, dat betekende dus het afgelopen weekend wat sneeuw. Zaterdag wat motsneeuw, maar zondagochtend viel er toch ook wel wat serieuzere sneeuw op een aantal plaatsen. En dat leidde weer tot een aantal sneeuwpoppen in het Rijnmondgebied. Ja, dit is toch een heel fraai exemplaar. Deze staat in de buurt van Roon. Nou, de grote vraag is natuurlijk, haalt deze sneeuwpop het komend weekend? Want de temperatuur gaat toch de komende tijd wat omhoog. We zullen het gaan zien. Nou, als we kijken naar het weerbeeld van vandaag, was het toch wel gevarieerd. We hadden momenten met bewolking, de zon kwam erbij. Maar hier en daar viel er ook nog wat motsneeuw. Bij temperaturen van 1 à 2 graden onder het vriespunt. En het waaide nauwelijks. Nou, vanavond en vannacht een paar opklaringen. De temperatuur zakt vrij snel naar zo'n graad of 4 onder het vriespunt. Er staat niet al te veel wind. En tegen de ochtend kan het van het westen uit wat licht gaan sneeuwen. Ook morgen tijdens de ochtendspits kans op wat lichte sneeuw. Niet veel, hooguit 1 of 2 centimeter. Maar goed, het kan toch weer lastig zijn voor het verkeer. Later op de dag alweer opklarend vanuit het zuidoosten en droog.
temperaturen hoger dan vandaag. Op veel plaatsen zal het toch wel een graad of 3 worden bij een matige tot vrij krachtige zuidenwind. En dan na morgen hebben we een wat wisselvallig weerbeeld in huis met hogere temperaturen. De vorst gaat verdwijnen. Niet in de nacht naar woensdag, dan is het nog gewoon koud met temperaturen van min 3, min 4 graden om de 0. Maar donderdag en vrijdag, u ziet het, 's nachts ongeveer 1 graad boven 0. Overdag een graad of 5. En van tijd tot tijd kan er wat lichte neerslag vallen in de vorm van regen of natte sneeuw. En dit was Rijnmond Nieuws van maandag 15 februari. Straks bij TV Rijnmond Topsport TV met onder meer de Arie-kuur, oftewel een kroegbezoek voor Sparta. Het was een absolute goede sfeer. En, ja, we hebben daar die jongens toch een hart onder de riem. Dus. Ja, want de kuur heeft succes gehad. Blijf kijken dus. Wens nog een fijne dag en graag tot morgen.